Als je op je 19e met een racefiets op het dak naar Zuid-Frankrijk vertrekt om te gaan werken, dan gebeurt er wel wat met je. Mijn vervoermiddel op dat moment is een Datsun Cherry, een 100A, wie kent hem niet. En daarmee vertrek ik naar een idyllisch plaatsje aan de Franse zuidkust, wat we allemaal kennen als Saint-Tropez. Ja, en als je dan als ik bevattelijk bent voor de mooie dingen van het leven, en dat houdt echt niet op met alleen maar lekker eten en mooie wijnen, ja, dan heb je wel de tijd van je leven als je op die tijd in je leven er vandoor kunt gaan. En dan raak je op zo'n reis van, nou ik denk 7, 8 maanden de eerste keer, ook nog eens zwaar besmet met het wijnvirus. Ja, dan in dat Franse zuiden leer je natuurlijk de taal heel goed. En je leert de gebruiken van de streek. Zo dompel je dan 's ochtends je verse croissant van het bakkertje in zo'n grote bak café au lait. En ik werkte daar dus in hotellerie, restaurants, waaronder in Grimaud Village en daarna in Le Mas de Chastelat, een fameus bedrijf vlak buiten Saint-Tropez, waar de rijken der aarden zich graag plachten neer te vlijen rond het zwembad. En daar werkte ik dan en dat ding was beladen met sterren, Go Mio sterren, Michelin sterren, met de meeste sterren zaten eigenlijk gewoon bij je aan tafel. Want zo bediende je daar gewoon op een avond Brigitte Bardot en Gérard Depardieu. En een van de mooiste momenten was wel dat Catherine Deneuve bij me aan tafel zat. Nou kon ik nog net niet bij haar aan tafel zitten, maar ja, je moet keuzes maken, zal ik maar zeggen. Nou ja, om kort te gaan, het was een zeer leuke tijd waar ik jarenlang nog terug ben gekomen en waar dus op deze manier een eigen netwerk in Frankrijk begon te ontstaan. Vrienden, relaties, kennissen, werkgevers, collega's. Ja, het was eigenlijk de basis van wie ik nu ben, Arend Jan de Wijnman. En die werd toen in Zuid-Frankrijk op mijn 19e eigenlijk voor het eerst al neergelegd. Na een tweetal van dit soort periodes in het zuiden besloot ik om in Nederland mij verder te bekwamen in het vak van de horeca en ging naar de hotelschool in Amsterdam. Een geweldig leuke periode waar ik nog steeds veel vrienden aan heb overgehouden en waar ik tussentijds ook terugkeerde naar Frankrijk om daar stage te gaan lopen. En wat me wel opviel, kijk, ik was natuurlijk niet als Obelix in een ketel met toverdrank gevallen, maar ik was natuurlijk in een ton met wijn gevallen daar in Zuid-Frankrijk. Dus wat me hier toen opviel bij terugkomst, dat er allemaal mensen hier uit een soort van kartonnen melkpakken wijn dronken op feestjes. En dan stond er ook nog op het pak dat spul Pinard heette. Nou, Pinard is een vrije vertaling wat de Fransen gebruiken voor zeldzaam slechte wijn. En dat werd hier in Nederland in de supermarkt verkocht. Dus ik bedacht me wel meteen van dat moet ik echt anders gaan doen. En ik besloot eigenlijk toen al om de contacten die ik had aan te wenden om zo nu en dan eens kleine partijtjes wijn uit eigen keuze, bevoorraad door die kleine wijnboeren en mensen die ik toen al leerde kennen, naar Nederland te halen. En dat werd uiteindelijk de basis van mijn beroep als wijnimporteur. In 1990 besloot ik de stoute schoenen aan te trekken en mijzelf maar eens naar de Kamer van Koophandel te bewegen. En ik weet het nog goed, ik geloof 21 januari 1990 was de oprichting van Van der Broek Wijnimport en advies een feit. En tot mijn grote verbazing komt dan ook alles in 1 jaar op je af, want nog geen jaar later, in hetzelfde jaar 1990, kocht ik ook nog een keer het restaurant Het Oude Raadhuis in Eemnes. Nou, die twee samen, die import van die wijnen, plus een zeer succesvol restaurant aan de Wakkerendijk in Eemnes. Ja, dat werd een levenswerk, zal ik maar zeggen. Dat werd eigenlijk een levenswerk van een jaar of 10, 11, waarbij alles door mij ingezet werd op een geweldig Frans restaurant hier midden in het Gooi. We hadden de klassieke Franse gerechten op de kaart staan, met natuurlijk al die eigen vindingen die ik net had opgepakt toen ik met die wijnimport begon. In die jaren ontwikkelde zich gewoon een heel leuk wijnbedrijf. En daar waar ik vroeger achter de toog vandaan de wijnen ontving van de handelaren, stond ik nu zelf aan de voorkant en kwam door de voordeur naar binnen met die mooie wijnen die ik uit Frankrijk al meenam. Dus een handeltje was snel opgezet en relaties waren er al en ook de restaurateurs ontvingen mij met groot genoegen. Tot iemand op een gegeven moment tegen mij zei van Arend, waarom maak je er niet een wijnclub van? Nou, dat hebben we dus ook nog gedaan. Dus sinds een aantal jaren, ik geloof sinds 2017 bestaat Winesourcing. Daarvan kan iedereen lid worden voor een bescheiden bedrag per jaar. Ben je dan lid van een importclub die eigenlijk zegt een 1, 2, 3'tje. 1 is de wijnmaker, 2 is de wijnman en 3 zijn jullie, de wijndrinkers. Nou, dan heb je een 1, 2, 3'tje. Dan hou je de kosten binnen beperking en kun je beschikken over uitermate leuke en authentieke wijnen uit Frankrijk. Waarom vertel ik je nou eigenlijk dit verhaal? Nou, ik zou jullie eigenlijk het liefst allemaal meenemen op mijn reizen.
door die Franse wijngaarden heen. Op de knietjes in de blubber, druiven plukken in de Auvergne, om maar wat te zeggen. Of aanschuiven aan die mooie banketten die ik meemaak in de Bourgogne op Clos de Fougeot als Chevalier du Tastevin. Of een leuke wijnreis naar Bauer in de Elsass om te genieten van vlammenkoegen met een prachtig glas Pinot Blanc. Al die ervaringen en al die zaken wil ik graag met jullie delen. En dat doe ik middels mijn wijnbedrijf.